Harkje gauw naar dit verhaal. Naar de feestwinkel. Kom Tomke en Jannejoe, ga je maar naar de feestwinkel om verklaringskleren te zieken. Nog 2 nachtjes sliepen, dan viert juf Klaske haar jeetje. En allebei mij dan verklaard op het Pjutterboortersplak komen. Jannejoe en Tomke ook. Maar ik een brommerwacht wezen, Cornelia. Maar een echte spuit en een helm. Nou, we zullen zien Tomke. En toe Jannejoe, wat we stoveren. Prinsessen, maar een kroon op hollen en een hele lange jurk. Ik maar naar de feestwinkel. Nou, doe dan maar. Maar toen hoest je net te verklaren, Romke. Toen was het zo'n mooi bruin veldje. Na een skofke komen ze bij de feestwinkel. Ze sjoggen haar de eer uit. Oh, wat een slingers. Feesthoeden, petsjes, maskers en verklaaierskleeren. Zus dat ik wel, Maren? De hele winkel Dat zit hoekje vol. wat maar even in dit hoekje zitten. Naast de verklaringskisten. En braaf is hij, hè? Romke jouwt hem del. Cornelia zieke tussen de verklaaierskleren. Ze hellen een lange jurk uit het rek. Oh, Cornelia, een prinsessenjurk. Die wil ik ha. Sjoch, ik een kroontje. Oh, pas hem eerst maar even hoor, Jannejoe. Jan en Joe verdwijnt in een hokje maar een gediende voor. Na een skofke gaat het gedien uren en daar stiert een prachtige prinsesse. Oh, mooi. Jan en Joe draait voor de spiegel heen en weer. Oh, wat Nou, mooi. kom maar, Tomke. Voor die heb ik een brandwachtpak. Maar een echte helm en een spuit. Oh ja? Nou, kom maar, Tomke. Romke verveelt hem. Nieuwsgierig rent er een handje de winkel in. Wat is dit? Alweer hier. Wees hoe dat oppatten. Op mijn stut. Ik weet het al. Onder mijn neus. Hij plakt de snor onder de snuit. Oeh, dat kriebelt wel een beetje. En wat is dit? Dat lijkt het wel een rede appel. Een appel met een gat erin. Dit is geen appel. Wat is het dan? In een weet er wat. Ik trouw de snuit terug het gat. Oh, dat past mooi. Nou moet ik nog wat op een holle. Ah, dit is zorg al wat. In een bak leidt een pruik met rere kroltjes. Hij zet de rere pruik hoe de eren. Hoe zou ik het zien? Oh, wacht even. Even in een spiegeltje. Romke rent naar de spiegel. Hij shot erin en hij valt haast om van de schrik. Help, wat is dat? Wat ben ik net? Het is een raadien, maar het hier. Ai. Tomke, Cornelia, Jan en Joe en de baas van de winkel draven naar Romke ta. Oh, Romke, du hast die ek verklaard. Dat is geen raar ding, Romke. Du liekest op een clown met een rede neus. En die broek. Oh, dat is juist er prachtig uit, ja. Echt weer? Echt weer. Hé, wacht je. Ik ga nog een mooie rutiejas voor die, Romke. En een grutte strik. Nou, dan best echt een clown. Maar de snor maakt wel voor. Sa. Nou, dan ben je met zijn truien een heel mooi stel. Pak alles maar in, meneer van de feestwinkel. Wij binnen kleer voor het feest. Het is Safir. Joet is het feest van juf Klaske. Tomke is verkleed als brandwachtman. Jan en Joe had een prachtige prinsessenjurk aan. En Romke, die is verkleed als clown. Hij gaat stiekem mee naar het feest. Cornelia brengt ze naar het Pjutterboortersplak. Nou, doeg. Hoi. Oh, jongens. Oh, wat ben je mooi verkleed, sis. Nou, zie ik je maar gauw een stoeltje in de ruimte.
Juf Klaske had niet in de gaten, Tomke. Ze denkt dat ik een echte clown ben. Nu ben ik echt met feest. Krijgen we haast wat lekkers? Eerst moeten we van juf Klaskes jongen, Romke. Juf Klaske giet op een grote stoel zitten, maai de feesthoed op. Oh, wat bist zo mooi, Anna-Joe. En Tomke liek het wel een echte brandwachtman. En die clown, die vind ik heel mooi, maar die reerde snuit. Nou, zullen we dan maar een jetjesvestjes, jongen? Ja. Hier. Dat doen we. 2, telt juf Klaske. 3. En dan begint ze alle te jongen. Er is er een hoera, hoera. Eerst het Romke net maar dan jongt de lood. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday. Nou, wacht even, stil even bij je. Ik jij wat heel geks. Ik jij van woef, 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 waf, waf en zo. Wat doet dat? Dat doet hij. Nou, heer. Nou, dat is een nieuwe bandje. Met fjouwe bruine poortjes. En wat zit er onder die rode pruik? 2 bruine eerkes. En wat zit er onder die rode bal? Een hoendensnuit. Oh, dit is geen bandje. Dit is Romke, hij wil extra graag naar het verklaaifeest, juf. Oh, nou, wat zit ze in ben? Mij Romke van de Moon bij u bluwen? Ja, Rob Allebeen. En Romke is sablied. Maar de reden noos doet er net weer op een snuit. Zak in haar better. Van de feeststaart happen. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nog uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw in. En jullie spelen samen even die Tomke mee. Hoe zit het er in? Vond je het mooi? Ja, Oh, en vond je het mooi? ja, Oh, en hoe is het toen? Nina. Luna en doe.